Grutte bulten gas op de diek bij Ververt. Troch de storm is er vloedmerk ontstaan. Al het water uit de zee slacht op de wal en neemt van alles mooi. En dus moet het wetterschip nou kilometers bij de kust del. Er zijn broden, plastic bekers en blikjes, touw en ja, een broden rommel. Wat ze in de zee gooien, dat vinden wij weer bron. Wetterschip Friesland rommelt al een paar dagen het goed op. Lisselitten is geen optie. Het is een heel tank wat erop lijkt, dus hetgeen wat eronder zit, de gasmotor, het verstikt helemaal. En de gasmotor is een heel belangrijk iets voor onze bezetting. Ek lissen er tientallen de vogels. Maar terug de vogelgriep bin die degien en op een wal onspielt. Die worden er uitzacht. Dan nemen we wat maatregelen voor. Onze collega's die ben echt wel helemaal impact en overal die bril op, handskontjes aan. En zo hygiënisch mogelijk om dat te doen. Hetgeen wat er nu bloedt is het vloedmerk zelf. Dat scoren we binnenwander en dat brengen we dan in depot en daarna brengen we naar onze composteerder. Het wetterschip verwacht het nog een paar dagen dwaande te wijzen met het opredden van de rotzooi.